was vast wel een bekend melodietje. Dit was het winnende nummer Op weg naar Mergen van Proefmar tijdens de liedjesfinale van de Pielhaas. Vrijdag namen Stef en Tamara de bijbehorende videoclip op een voor hen bijzondere locatie. We zitten natuurlijk nu in IJsselstein en dat is ons geboortedorpje, daar woon ik ook en Tamara die komt daar natuurlijk vandaan. Dit is ook de basisschool waar we altijd op gezeten hebben. En ja, wij dachten het is een keer leuk om ook eens met die kids te doen, want vorig jaar kregen we heel veel reacties ook vanuit die kinderen. En dachten we het is ook leuk om hun dan op te betrekken bij ons verhaal, zeg maar. Veel basisschoolkinderen kwamen in carnavalspeling naar school om bij te dragen aan de clip. Ja, super gaaf. Dat is echt de energie die er vanaf komt, daar krijg je zelf ook heel veel energie van. Zeker. Dus het was een hele bijzondere en leuke dag. Ja. Wat mochten jullie vandaag doen tijdens de clip? Wij mochten vooral dansen. We zijn eerst om 11 uur zijn we naar Paardenkop geweest, het bos. En daarna zijn we hier naar school gekomen en toen zijn we samen allemaal gaan dansen. Ik vond zelf het leukste om in de uitkijktoren. Toen mochten we met de trap naar boven rennen en toen gingen we gewoon feesten. Ik vond het zelf eigenlijk wel heel erg leuk. Dat je gewoon vooral jezelf kan uiten hoe je zeg maar gewoon hoe blij je kan zijn. Ze zeiden eigenlijk gewoon dat je carnavalskleren moest doen en dat Stef en Tamara een videoclip gingen opnemen en dat we dan gewoon in de carnavalskleren naar school moesten komen. Ja, ons liedje gaat eigenlijk over op weg naar morgen natuurlijk. En dat gaat eigenlijk over niet leven in de toekomst, zeg maar leven in het hier en nu. En eerst denken we, genieten van vandaag en dan pas weer naar de volgende dag. Ja, misschien dat hebben we zingen dat vanuit de luchtballon eigenlijk. Waarom vanuit de luchtballon? Omdat je dan je kant op kunt. En je moet wel meegaan met de flow en vooral ook vandaag leven. Om het eventjes mooi te zeggen. Ja. Tijdens de Hazenpijper afgelopen zondag werd de cd officieel gepresenteerd. En kon iedereen de definitieve versie van Op weg naar Mergen beluisteren. En de eerste reacties zijn volgens Stef zeer positief. Ja, ontzettend veel leuke reacties. Ja, natuurlijk. Hij is nog maar een weekje uit, hè? Dus niet overdrijven. Nee. Maar sinds bij de finale natuurlijk al. Toen kreeg je al heel veel reacties. Ja. En het is echt ons eigen nummer en dat is voor ons heel positief en ik merk dat mensen dat ook wel waarderen. Het eindresultaat van de clip is over een week of 3 te bewonderen via de diverse media. En dan komt de oorlog en dan meezingen.